Daar is baie interessante fasette van menswees. Maar om van geslag te verander, veral as jy 'n man was, 2 keer getroud met kinders, is iets wat steeds baie vreemd is om te begryp. Die pyn en lyding van so 'n besluit was geweldige moed en deursettingsvermoë. Is dit die moeite werd? Hallo, deze kitty is jij? Hallo. Lekker beklei al, né? Kom eens gaan vir Anne. Anne Kuipers is 'n argitek en 'n ingenieur en boonop die hoofingenieur by die munisipaliteit van Kaapstad. Ek is nou op pad om met haar te gaan gesels oor die metamorfose wat sy ondergaan het. Wat is Sandra? Hallo, Sandra. hoe gaan dit? Baie goed, dank je. Minste 3 voor die Hollanders, nee. Hoe gaan dit? Jy lekker naweek gehad? Ja, dankie. En dit is een prachtige poppenhuis. Heb je dit zelf gebouwd? Ja, ik heb dit zelf gebouwd toen ik een student was. En ik ben erg lief voor het maken van poppenhuizen. Ja. Ja. En ik wil je niet voorstellen aan Jean-Marie, dit is ons grimeerkunstenaar. Sy gaan nou vir jou TV-grimering doen, want ons dra effens ander grimering. So dit gaan weer 'n lekker eksperiment wees, né? Zo, jullie gaan dit maken. En begin ons weer met nog 'n transformasie. Nog een metamorfose. En jou hande is baie goed verzorgd, hè? Doen je dit alles zelf? Ja, ik doe het zelf. Ik doe alles zelf. Ja. Dat is voor jou heerlijk om te beginnen experimenteren met grimering. Dat is het beste deel van de hele dag. Ja. Morgens de make-up aanzetten. Ja. Heb je naar iemand toe gegaan om te leren om grimering te doen of heb je zelf geëxperimenteerd? Experimenteren. Ja. Je moet goed kijken naar andere mensen. Ja. En dan ontdek jij vanzelf wat jij kan doen en wat je niet moet doen. Kan, ja. En wat jou past, nee. En wat je past. En baie dankie dat je vandaag op je programma is. Het is mij erg lekker om hier te wees. Het is voor mij heel wonderlijk om jou hier bij mij op bezoek te krijgen. Je weet, hier zit jij nou aan het einde van jouw metamorfose van een man naar een vrouw toe. En in jou boek sê jy dat er altijd 2 stemmen in jou kop was wat jou bijna mal gemaakt het. Dat jy nooit gemakkelijk gevoel het in jou eie lyf nie. Kan jy onthou wanneer jy die eerste keer daai gewaarwording gekry het? Die eerste keer dat iets verkeerd voelde was toen ik 4 jaar oud was. En ik was altijd op school. En ons speel toneel in die klas. En ik was altijd baie graag die prinses. En zo heb ik altijd die prinses gespeeld op die lagere school. Maar hulle het toch aan jou gedink as 'n seun. Ik denk zo, ja. Dink jy jou ma was bewus dat jy anders was as die ander seuns? Ja, ik heb haar 1 keer aan het schrikken gemaakt. Want toen ik 6 jaar was zij in de keuken. En toen ben ik naar beneden gegaan en ik zei, mam, wanneer krijg ik borstjes zoals jij? En zij had alles op die vloer laten vallen. Ja. En zij had gezegd, nee man, jij krijgt geen borstjes, niet? So jy was nie werklik bewus daarvan dat jy 'n seun was nie. Helemaal niet. En er was altijd vele gevechten bij die huis. Tussen mijn ma en mijn pa. En ik was altijd maar in die bos. O ja.
En Je het weggekruip in 'n hut in die bos, né? ik heb een hut gebouwd in die bos. Ja. En daar was ik altijd maar. En daar kon jy 'n prinses wees. Daar kon ik die prinses wezen en was ik heel gelukkig in die bos. Ja, ja. Want thuis was dat niet om uit te houden. Jou pa was 'n baie autoritaire, baie kwaai persoon, né? Hij was erg autocratisch. En ook al was iets groen en hij zei dat het blauw was, dan was het blauw. Hij was nooit geïnteresseerd in mij. En dat ik altijd maar wilde leren en studeren later. En hier sit jy nou vandag met 3 meestersgrade. 3 meestersgraden, ja. Ja, en jy is hoofingenieur. Hoofingenieur bij de Kaapse Stadsraad. Was jou pa ooit trots op jou akademiese prestasies? Hij is nog nooit geweest om met mij rond te gaan, om naar enige bouwwerk te kijken, niet. Hij was altijd met zichzelf bezig. Hij was altijd bezig met bouwen bij die huis. En ons moest allemaal helpen. Ik was linkshandig. Als ik hem iets moest aangeven, dan moest dat met de rechterhand gebeuren. En als ik dat dan met die linkerhand deed, dan klap op het gezicht. Of een schop voor die. Enzovoort. Later, toe jy op universiteit was, toe het jy ook deur 'n stadium gegaan wat jy gewonder of jy dalk gay is. Want jy het nie Ik heb geweet nie. een lang tijd heb ik gedacht dat ik gay was. Ik ben dus erg lang in de gay wereld geweest om uit te vinden of ik inderdaad gay was. Ek wil nou net 'n bietjie verder gaan ook toe. Jy het toe tog getrou. Jy het 2 keer getrou 2 keer getrouwd. en jy het wel 2 kinders gehad in jou eerste huwelik. In de eerste huwelijk, ja, die 2 kinderen. En in jou boek sê jy dat jy nooit werklik seksueel gevoel het nie. Was dit nie vir jou vreemd nie? Het was voor mij altijd, een vrouw was voor mij een vriendin. Ja. Maar niet iemand om My liefde te maak nie. Of. mij liefde te maken. Maar sê vir my, waarom het jy toe nou weer getrou na jy en Marijke uit mekaar uit is? Ik heb gedacht, nou, ik ga nog 1 keer proberen. Misschien was de eerste niet zo'n goede keuze. En misschien met de tweede gaan dit lukken. Ik hoopte dat. Gaan dit beter Ik gaan, heb natuurlijk mijzelf voor de gek gehouden. Maar al die jare, ek meen later toe jy groot is en so, het jy altyd skuldig gevoel volgens jou boek dat jy hierdie dubbele bestaan moes voer. Jy het jou byvoorbeeld jou vroueklere weggesteek in 'n kattebak. Was dit nie wel verskriklik moeilik nie? Dat was baie moeilijk. In die periode is jij dan erg alleen. Want jij moet die 2 werelden goed gescheiden houden. Als je dit niet doet, dan gaan daar natuurlijk problemen wezen. Want niet iedereen verstaat dit niet. Eén leven wat helemaal niets te maken heeft met die andere leven niet. Ja. Dat is baie ongezond. En toe na jou tweede huwelik, toe jy Suid-Afrika toe getrek, jou vrou was siek geweest, né? Osteoartritis. Osteoartritis gehad, dis reg. Ja, gedink dis 'n beter klimaat dalk. En in al daardie tyd het jy nog steeds geweet daar is iets verkeerd. Wat is dit wat jou uiteindelik beweeg het om met 'n sielkundige te gaan praat? Wel, het probleem verdween natuurlijk helemaal niet. Dus ja, toen ben ik eerst naar huisarts gegaan. Want die deed wat familiecounseling. En vervolgens natuurlijk naar de psycholoog. En nadat met de eerste psycholoog het helemaal niet zo goed ging... is er uiteindelijk een tweede psycholoog aan te pas gekomen. En het jy toe vir daardie psigoloog alles vertel? Alles verteld. Van jou crossdressing, van... Ja, in het begin eerst noemde hij mij een crossdresser. Maar het werd langzamerhand, gaandeweg werd wel duidelijk dat crossdresser, dat was niet juist. Ja. Dus ik ben weer naar hem teruggegaan en toen is hij reversaltherapie gaan doen. En, Hoe het jy dit gedoen elke dag in jou lewe? nee, natuurlijk was het zo dat mijn partner moest over zee weggestuurd worden. Oh ja. Dus dat was gauw geregeld voor 9 weken of zoiets. En ik moest helemaal ingeven aan wat in mij was. So jy moes soos 'n vrou lewe. Ja, als ik dat wilde, dan... Ja. nou, dat wilde ik natuurlijk. Ja. Dus dat deed ik dan ook. En ik was erg happy. Ja. Maar het was natuurlijk duidelijk dat die situatie kon niet zo blijven. Want ja, over 9 weken zou mijn partner weer terugkeren. Ja. En de psycholoog zei toen gek genoeg, nou, het experiment gaat werken.
langzamerhand zal die aandrang om je te verkleden en vrouw te zijn, die zal wel verdwijnen. Ik denk, nou ja, dit is nonsens. Toen kwam er een periode dat ik inderdaad in de gaten kreeg dat ik bij de verkeerde psycholoog weer zat. Dat was dan nummer 2. En ik ga vragen of er iemand is die specifieke kennis heeft op dit gebied. Ja. Ik wist niet precies wat het gebied was, maar op het gebied van crossdressing dan maar, zullen we maar zeggen. Om mee te beginnen. Ja. Ja. En toen kwam er dus een specialist psycholoog. Het heeft 3 sessies uiteindelijk gekost. En zij zei toen, nou, Anne, het is heel erg duidelijk, je bent een transseksueel. Dus in jouw geval, jij bent geboren in het lichaam van een man, maar je bent heel duidelijk een vrouw. Anne, jy het ook in 1993 'n senuwee-ineenstorting gehad. In 1993, ja, toen... Maar ek verskyn my, maar net hier inkom, jou tweede vrou kon glad dit nie aanvaar nie, né? kon er helemaal niet aan. Nie geweet hoe om dit te verwerk nie. Niet geweten hoe dit te verwerken en ja. En toe jy nou vir jou vriende sê dat jy nou wel die sex change gaan doen, hoe het hulle dit aanvaar? Dat is die laatste keer dat ik hulle heb gezien. Almal van hulle? Niemand Allemaal het van teruggekom? hulle. Allemaal van hulle. Maar jou dogter het dit tog aanvaar? Zij had dit gehoord van mijn pa. En mijn dochter heeft toen gebeld. En zegt, Anne, ik wil precies weten, wat is dit? Zo, ik heb lang met haar gepraat aan die phone. En zij had dit eigenlijk begrepen. Zij was eigenlijk opgelucht dat het niet iets anders was. Maar jou seun kan dit nog nie aanvaar nie, né? In het begin niet, maar nu wel. Ja. Ik is nou, hier die jaar is ik weer naar Holland geweest. En hij is nou getrouwd. En jy was by die huwelik, was jy? En ik was bij die huwelijk en ik heb bij hun gelogeerd. En ons heeft En jy alles was as 'n uitgepraat. vrou dan? Ja, als een vrouw, Natuurlijk, ja. natuurlijk. Ja. Ons heeft alles uitgepraat. En alles is terechtgekomen. Anne, was dit nie vir jou 'n geweldige sprong om te besluit om tog maar vir die operasie te gaan nie? Wel, er waren 2 redenen waarom ik dit zo laat gedaan heb. De eerste reden was dat die kinders, hulle moesten op die voeten terechtkomen. Voordat ik dit kon doen, zo voel ik. O, en ja, de ja, andere reden was dat in die verleden, die sexchange operaties, was baie gevaarlijk. En baie experimenteel. Ja. En daar is een heleboel mislukkingen uit voortgekomen. En nou, ik is baie gelukkig, want ik is 1 keer geopereerd en alles is goed gedaan. Dit is 'n groot sukses en jy Groot succes geworden. Ek onthou ook dat jy in jou boek gesê het dat met die hormoonbehandeling, toe jy vir die eerste keer begin borste kry, dit vir jou verskriklik opwindend was. Ja, en toen moest ik onmiddellijk herinneren, ik mijn moeder, toen ik 6 jaar oud was, toen ik haar dit gevraagd heb. En toen het inderdaad dan begon, toen heb ik ook gezegd, mam, hulle kom nou. Hulle kom nou. Dat is wonderlik. En sê vir my nog 'n ding, jou operasie was 'n groot sukses, né? Alles is reg en jy het tot gevoel in jou geslagsdele. Maar de operatie die ik dus gehad heb, is een inversion, zoals ze dat noemen. Dat betekent dus dat aan de buitenkant van de penis, zijn eigenlijk alle zenuwen zitten daar. En dat wordt dus losgemaakt. De zaak wordt dan omgedraaid, binnenste buiten gekeerd. Oh ja, ja. En dan naar binnen gebracht. En dan die zenuwen, geslachtsklieren ook, worden dan opnieuw verbonden. Ja, ja. En wat is de bedoeling daarvan? Is natuurlijk om het gevoel te blijven houden. En na jou operasie is jy natuurlik ook weer terug Nederland toe om jou ouers te ontmoet. Wat was hulle reaksie? In het begin erg moeilijk, Ja. natuurlijk, maar dat is erg begrijpelijk. Maar langzamerhand zagen ze hoe ik dus veranderd was. En hoeveel blijer ik was. En hoeveel gelukkiger ik was. Ja. En eigenlijk erg spoedig kwam iedereen over de brug. Ja.
De eerste die over de brug kwam was mijn moeder. En dus wat dat betreft ben ik erg blij dat ik haar nog gezien heb. Want een jaar later is ze gestorven. Dus wat dat betreft heb ik haar prachtig in tijd gezien. En het was heel erg ontroerend. Anne, jy het so min of meer in middel September by jou werk as hoofingenieur by die munisipaliteit uitgestap en toe die 1 Oktober weer teruggestap as 'n vrou. Hoe het jou kollegas gereageer? Dat was, ik was natuurlijk erg zenuwachtig. Een jaar daarvoor was ik bij Dave Barretti geweest, de directeur van Human Resources. Want ik was bang dat ik mijn baan zou verliezen. Natuurlijk was hij erg blij dat hij van tevoren was ingelicht, want toen is ook die council, de raadspsycholoog, daaraan te pas gekomen. En hij had iedereen op al die vloeren in het burgercentrum voorbereid op wat ging gebeuren. Was jy nog nooit spyt oor enigiets nie? Nog nooit spijt niet. Nee. Het is het beste ding wat ik al in mijn leven heb kunnen doen. As jy nou moes terugdink aan jou lewe as 'n man, was daar tog vir jou positiewe dinge ook daaraan verbonde? Er is natuurlijk positieve dingen nu. Want als ik nu een man ontmoet, weet ik ongeveer hoe hij denkt en hoe hij voelt. Maar tog sê jy het nooit gedink of gevoel soos 'n man nie, Nee, maar ik weet ongeveer, want ik heb natuurlijk want jy was in die wêreld. onder mannen geleefd voor 50 jaar. Ja. Dus ik weet hoe hulle denken en hoe hulle voelt. Ja, dis 'n geweldige voorsprong wat jy het. Ek dink ek gaan by jou kom leer. Zo, ik weet heel goed wat ik moet doen en wat ik niet moet doen. Jy het ook deesdae verhoudings met mans en jy's baie gelukkig. Ik is helemaal gelukkig, want alles past nu. En hulle aanvaar dit hulle totaal. Hulle aanvaar ken dit. jou geskiedenis. Hulle kennen mijn geschiedenis. En het jy 'n depressie gelei in jou vorige lewe as 'n man? Oh god, ja. Ja, aan mekaar. Aan elkaar. En vele mensen vandaag aan de dag herinneren mij nog, ja, dat die persoon was altijd erg depressief. En praten met niemand, in zichzelf gekeerd. Was jy werklik so introvert? Dit nie. En deze dagen is dat helemaal omgedraaid. Ja. Dit kan ek sien. En sê vir my, wat is vir jou die lekkerste van vrou wees? En naar het zwembad gaan, in bikini. Ja. Dat vind ik zalig. Ja. En natuurlijk, ik kan het niet altijd doen, maar hier in het zwembad kan ik wel doen. Dat is natuurlijk om lekker te tannen. Ja. Topless. Topless, ja. Lekker. Om te wys wat jy het. En ek sien ook jy's betrokke byvoorbeeld in opleiding in die vigsveld. En ek het gewonder of daar ander soortgelyke maatskaplike organisasies is by wie je betrokken is en waarmee je helpt. Nou, ik ben in opleidingen op dit moment voor ik weet niet wat die Afrikaanse woord daarvoor is, counselor te worden voor HIV-patiënten. Want dat is natuurlijk de grote nationale ramp. Ja. En daar moeten we allemaal wat aan doen. Ja. En ik heb ook het gevoel, daar moet ik ook wat aan doen. Ja. En dus heb ik eerst die cursus gedaan voor peer educator. Zodat mensen in die organisatie bij mij kan komen praten. Als jij nou moet denken aan jouw ideale man, hoe zou je hem beschrijven? Ik zou hem beschrijven als een redelijk intellectuele man. Ik geloof dat ik niet helemaal een stomme blondine ben. Dus, maar een redelijk intellectuele man, denk ik. Dus ja, met een goede ontwikkeling. 42, 43 jaar. Want ik voel nog erg jong. Natuurlijk, ja. Iemand anders heeft al tegen me gezegd, ja, dat komt omdat je nog zoveel moet inhalen. Daarom voel je Ja, jong. is waar. Ik zei, nou oké, als dat zo blijft, is ook goed. Ja, want jij is nog maar net geboren. Ik is maar net geboren natuurlijk. Denk je zal ooit trouwen? Je was nou al getrouwd, twee keer. Ik sluit het niet uit. Ik zie dat zelf voorlopig niet zitten. Ik ben 2 keer getrouwd geweest. 1 keer 10 jaar, 1 keer 16 jaar. Lang. Ik weet ook dat je in een huwelijk alleen kunt voelen. Dus met andere woorden, er is eigenlijk niet zoveel verschil van met een huwelijk of zonder een huwelijk. Alleen kun je je voelen
in beide situaties. Ja. En nu heb ik tenminste een beetje vrijheid. Ik hoef me dus ook niet erg trouw te gedragen ten opzichte van één partner. Ja. Als ik morgen iemand anders tegenkom met wie ik het beter zie zitten, dan ga ik met hem mee natuurlijk. En sê vir my, meeste mans is vreeslik bang om hulle dit is die ergste ding wat vir 'n man kan gebeur is om sy penis te verloor. Maar ek dink vir jou was dit 'n verligting, is dit so? Voor mij was dit altijd maar een baaie snaakse ding wat daar was. Ik heb altijd gedacht, hoe kan dit nou? Dit hoort niet bij mij, niet? Dit moet weg. En dus ik is niet bang geweest. Niet. Ik was blij dat die ding weg was. En dat was maar een snaaks, eigenaardig, vreemd, niet bij mij horend ding. Sê vir my, het jy ooit 'n dom blondine gespeel net om iets uit 'n man te kry of nie? Wel, je weet dat er natuurlijk in Japan, daar is geen enkele blondine. Nee. En weet je hoe dit komt? Mm. Quest for Zero Defect. So waar mense nou hier besig aan? Dit is Edloon Stadium. Ja. Ons is dat aan het opgraderen. Mhm. En ik geef daaraan uit 5 miljoen rand per maand. Jo. En daar wordt een grote grandstand gebouwd. O ja, ja. En er wordt een nieuwe Oosttribune gebouwd. O, ja. En ik moet af en toe ook natuurlijk inspecties doen op de bouwterrein. Natuurlijk. Ja. En ik geloof niet dat er dan veel gewerkt wordt. Nee, ek is seker jy trek al die aandag af. Ek sien hier lê 'n klomp kondome ook aan. Ja, Deel jy nou die kondome uit? Tussen de tekeningen en tussen de werkelijkheid, daar is natuurlijk altijd de condomen. Ja. Nou ja, miskien moet ek maar een vat en wel mense gaan uitdeel daar buite, né? Of misschien voor je weekend, I don't know. Ek dink is genoeg. Amper. Want hier's 'n hele klompie in, né? Ja. Nou en baie dankie vir 'n heerlike dag. Dat jy die dag saam met ons deurgebring het en veral jou moeite en dat jy vir ons geduldig met ons was en voorspoed vir die toekoms. Ek hoop jy gaan baie gelukkig wees. Vandaar, ik heb dit baie geniet vandaag. Nou, Hollandse dankie. manier. hè? Hollandse manier. Tot weerziens. O, en amper vergeet ek. Ons plant vir almal op hierdie show 'n boom. En ons wil vir jou ook 'n boom plant, maar nou moet jy vir my sê wat is jou geliefkoeste boom dat ons die boom kan koop en vir jou gaan plant? Dat is de cypres. 'n Cypress? Ja, cypres. So jy wil 'n cypress hé? Ja. Een van daardie lang Italiaanse Van die cypresse. lange dingen. Nou maar goed. Weer eens totsiens en ek gee vir jou 'n cypress. Baie dankie. En hierdie is jou potlood cypress wat ek jou gaan plant. Ook dankie vir Kile. En ek hoop dat hy gaan hoog en regop groei, soos wat jy gaan vlieg in jou nuwe gewaad. Ik heb 50 jaar onder mannes geleefd. En nu is ik bij die vrouwen. En het is wat dat betreft voor mij zo'n oase. Om na een leven van strijd eigenlijk. En intolerantie. En autocratisme. En weet ik wat. Om in een wereld terecht te komen. Die inderdaad heel erg verdraagzaam en tolerant is. Dus ik voel min of meer dat ik thuis gekomen ben.